Ja, daar staan we dan, zullen we maar zeggen. Met Koelie, althans Jeroen, maar de meesten kennen hem alleen maar als Koelie. En dit is zijn pak, dus dat mag ik aan vandaag. En bedankt nog, Ruben. Kom op, we gaan van play. Dit is hem dus, het pak van Koelie, althans het oude pak van Koelie. Het nieuwe, zo zegt Jeroen, dat zou mij niet passen. Ik weet het ook niet, maar in ieder geval, dit is hem dus. En Jeroen, help eens even, wat komt er bij? Ja, dat komt er nog bij. Jezus, hoe lang bij kijken, godsnaam? 2 weken. Die krijg je er onderaan. Ja, moet met helm. Oh. De oude kop van Koelie. Dan zijn we er nog niet. Hier kun je toch niks door zien, man? En een rompeltje, om een beetje body te krijgen. Ik ben benieuwd. Spijt? Oh ja. Nou, weet je wat het ergste is? Ruben Schaken zelf doet dus niet mee vandaag. Dus je kan hij dus 9 minuten lang alleen maar lachen en kijken hoe ik erbij loop. Speciaal daarom doet hij dus niet mee. Ja, ik maak geen geintje van je zeker. Dat gaat niet meer vanavond. Past die? Nee. Ja, Dat zie je eruit. Ja, ik heb een weddenschap verloren. Dus. Echt waar, je moet. Ik heb van Ruben Schaken verloren. Hij heeft een latje getrapt, Ja? 4 van de 5 ballen op de lat. Nee. Daar was ik gebaseerd nou natuurlijk. Ja, hij komt 1,5 uur naar mij lachen. Ja, dat is echt geweldig. Goed zien. Ja, ik wat minder. Dit is geniet hoor. Ah, die vind ik top hoor. Dit is top. Heb ik goed voor je geregeld of niet? Hè? Nou, geen probleem. Nee, dit vind ik respect, echt waar. Ik moet je een high five geven. Dit is respect. Ik haat jou. Ik hou je in de gaten hoor. Kom helemaal goed man. Weet jij hoe je hier dood in gaat? Ik zie helemaal niks. Het is tierlijk warm. Kom, we moeten nog rond. Je wordt goed begeleid jongen, komt helemaal goed. Ja? Waarom doe je niet mee? Alleen de meid kunnen uitlachen. Ja, ik wil dit natuurlijk zien hè. Dit wil ik helemaal zien. Ga je er eigenlijk wel laten uit? Ja, nee, helemaal niet. Oké jongens. Zing de ganze Maastrichtbühne. Kijk, dat is dan nou weer het voordeel van zo'n pak. Alles is wie, baby. Mijn hart, mijn bloed, vrienden. Die muziek was voorbij. Geen geetje is te vinden. En heel de club bent zelf geen stand. Dan zingt de ganse Duitse kant. Alles is
Fijn hè Marcel? Je gaat echt kapot, jongen. Maar ik moet je zeggen, het geeft een geweldige kick, meen ik echt. Als je het hele stadion voor jou, want ze zingen het uiteraard voor mij dan. Iedereen staat te zwaaien, te zingen voor je. Ja. Ik heb altijd gezegd dat ik ook eens een keer profvoetbal zou halen, maar nou, dan maar als mascotte. Dichterbij kun je niet komen. Dichterbij worden waarschijnlijk toch nooit. Nee. Maar ik moet zeggen, groot respect, meen ik serieus. Ik heb me wel een 1,5 uur staan uitlachen, maar groot respect. Want je gaat echt kapot, het is echt werken. Ik vind het knap dat je weddenschap naamt. Ja, dat weet ik. Maar dan ook helemaal. Dus direct ook nog. Zo, dat was het. Volgende week eens kijken hoe Maurice het met de Ramadan doet.